Data is het nieuwe goud, al een heel tijdje ondertussen. Maar waarom is data dan effectief van goudwaarde en hoe begin je in godsnaam aan die zoektocht naar die goudmijn? Dat komen we vandaag te weten van Robin Pauwels bij Infofarm, samen met mij in The Lighthouse. Dag Robin. Dag Jurgen. Welkom in onze Lighthouse. Wat vind je ervan? Fantastisch. Ja, heel mooi. Mooi gedaan. Ja, je bent commercieel verantwoordelijke bij Infofarm. Ja, klopt. Wat doen jullie precies bij Infofarm? Wel, bij Infofarm zijn wij eigenlijk voornamelijk bezig met data, zoals hij al had aangegeven. En in twee grote domeinen eigenlijk. We doen enerzijds een data engineering kant. Wat houdt dat in? Binnen dat domein bouwen we dataplatformen, data lakes, data pipelines, om eigenlijk data te gaan centraliseren. En wat bedoel ik daarmee? Binnen heel veel bedrijven heb je heel veel databronnen. Een databron kan bijvoorbeeld een CRM zijn of een ERP-systeem of een website die data genereert, clicks, views, call to actions enzovoort. Excel-files die gefragmenteerd zitten binnen een organisatie. En al die zaken proberen we eigenlijk op één berg te gooien. Die dan te processen, in een bepaald formaat te gieten, om die dan klaar te zetten om analytics te gaan doen. En analytics kun je eigenlijk in twee vormen doen. Je kunt rapporteringen gaan doen, BI-rapporteringen bijvoorbeeld. Maar wij houden ons eigenlijk bezig met een andere kant, de meer geavanceerde analytics. Dat zich meer kadert in het artificiële intelligentie, machine learning domein, om inzichten te gaan halen uit die data. Bijvoorbeeld forecasting te gaan doen, gerichter aanbevelingen te gaan doen en dat soort dingen. Ja. Dat is dan eigenlijk de reden ook waarom bedrijven echt data als het nieuwe goud moeten beschouwen. Ja, absoluut. Hè. Ik bedoel, als je goede data hebt, dan kun je daar heel veel waardevolle dingen uithalen. Maar het start natuurlijk wel bij goede data gaan verzamelen. Ja. Dus daar begint het eigenlijk altijd. En hoe ver staan de bedrijven gangbaar de dag van vandaag daarmee? Ik denk in België, de meer enterprise bedrijven, die staan al wel vrij ver. Maar België is natuurlijk een KMO-land. En de meeste KMO's die lopen nog wel wat achter. Die lopen wat achter in de zin van, er gebeuren nog niet al te veel innovatieve dingen met AI en machine learning. Maar er worden al wel stappen gezet naar wat meer rapporteringen gaan doen. Hè. Ja. Heel veel bedrijven werken op Azure. Die markt is momenteel nog altijd het grootste. En dus er wordt al wel heel vaak gewerkt met Power BI, Microsoft Dynamics, Microsoft Office 365 en dat soort dingen. Ja. Dus op dat vlak zijn ze er al wel mee bezig, maar er is nog wel wat werk. Er is nog ruimte. Er is nog ruimte. Ja. Goed nieuws voor bedrijven als Infofarm. Ja, absoluut. Jullie helpen bedrijven daarmee. Hoe starten jullie daarmee? Hoe begint dat zo'n traject? Wel, het hele datalandschap of de technologie rond data en AI machine learning waren eigenlijk de afgelopen jaren nog heel hyped. Wat wil dat dan zeggen? Als er een hype is, de enterprise bedrijven die met de zakken geld, die stellen iemand aan om mee op die hype te springen en er dingen mee te beginnen doen. Want als ze het vandaag niet doen, is de concurrentie er morgen misschien hun voor. En wat gebeurt dan eigenlijk? Dat ze soms met 2 voeten erin vliegen, zonder eigenlijk op voorhand goed na te denken over een strategie. Wat is een datastrategie die dat we hier willen gaan toepassen? Kunnen we die een datastrategie aan onze corporate strategie mappen en kunnen we dan data gaan gebruiken om onze doelstellingen te gaan verwezenlijken. En de afgelopen jaren waren wij zelf ook, gingen wij wat mee met die trend in de zin van, we deden heel veel technische implementaties. We gingen heel hard op de vragen in die daar van bedrijven kwamen. Maar we merken nu dat er echt wel een grote nood is aan dat strategisch verhaal. Ja. En dat is nu eigenlijk ook een luik dat we coveren bij Infofarm. We gaan het technisch even een stapje terugzetten. En we gaan goed luisteren naar die bedrijven. Oké, wat is nu eigenlijk uw bedrijfsstrategie? Welke doelstellingen hebt u voor ogen gezet? Welke resultaten wilt je gaan behalen? Wat zijn de obstakels die je zo tegenkomt om daar te geraken? Ja. En kunnen we dan data en eventueel AI machine learning gaan gebruiken om
uw doelstellingen te behalen of om u het leven gemakkelijker te maken. Ja, echt de koppeling naar de business, zo gezegd. Ja, dus we proberen nu echt die koppeling te maken. Want ja, we merken dat heel veel bedrijven die deden AI for the sake of AI, omdat het cool is en we moeten mee op die boot stappen. Maar ja, er zijn bepaalde business cases die je misschien niet altijd direct nodig hebt. En er zijn misschien andere prioriteiten waar je beter nu je focus op kunt leggen. En dat is wat we zo mee proberen te doen met bedrijven nu. Echt meewerken aan die strategie. Je sprak over een aantal business cases die misschien minder interessant zijn voor bedrijven in een eerste fase. Welke business cases of use cases zijn er dan volgens jou wel interessant om direct mee te beginnen? Of zo een directe laagdrempelige instap om goed te starten? Het begint natuurlijk altijd met uw data engineering kant. Dat is de meest belangrijke kant. Dat is ervoor zorgen dat de data die je genereert, die er binnenkomt, of die je vanuit externe, die dan binnenkomt, dat je die op een goede manier stroomlijnt, dat je er een goede dataflow op bouwt. En dat je een goede architectuur, een future-proof architectuur, data-architectuur kunt opzetten, waar dat je die schaalbaar is en waar dat je op verder kunt bouwen, waar dat je ook gemakkelijk nieuwe business cases op kunt inpluggen, zeg maar. Dus dat is altijd het belangrijkste, dat is stap 1. Als je die stap al hebt gezet, dan kun je gaan kijken naar, kunnen we hier wat innovatievere dingen gaan doen? Kunnen we wat patronen gaan zoeken binnen de data? Kunnen we op ons klantengedrag inspelen? Kunnen we onze sales gaan forecasten? Kunnen we de vragen gaan voorspellen van de markt? Kunnen we onze klanten gerichter gaan targeten via marketing? Kunnen we ze gerichter producten gaan aanbevelen die daar veel meer passen bij die klant aan zich? Kunnen we klanten gaan segmenteren, gaan clusteren, in bepaalde groepen gieten, die ermee gelijkaardige kenmerken? Ja. Maar ook kunnen we onze productieomgevingen gaan optimaliseren, kunnen we onze processen efficiënter doen verlopen. Kunnen we breakdowns op voorhand gaan voorspellen of kunnen we intelligent gaan monitoren wanneer een machine zou stuk gaan. Ja, klopt. Kunnen we in een bouwbedrijf bijvoorbeeld projecten veel efficiënter gaan inplannen. Kunnen we de financiën, op basis van alle historische projecten, kunnen we een betere calculatie gaan doen van een project. Ja. En zo zijn er in alle sectoren wel heel veel cases die interessant zouden kunnen zijn. Maar het start altijd met, wat heb je nodig op deze moment? Waar liggen uw doelstellingen? En kunnen we dan iets vinden om u die manier het leven gemakkelijk. En effectief van die data, informatie en intelligentie bij gaan maken. Effectief. Ja, natuurlijk staat die markt ongetwijfeld niet stil, dat merken we allemaal. Nee. Hoe zie jij dat evolueren naar de komende jaren toe? Ik denk, er is nu heel veel vraag, vooral die in data engineering kent. Dus ik denk de evolutie naar die architectuur opzetten, dat is iets waar de bedrijven de komende jaren heel veel focus op gaan leggen. Maar daarnaast zijn er ook heel veel platformen die al out-of-the-box oplossingen aanbieden. Dus ik denk dat daar ook wel veel in te doen gaat zijn. Maar het is natuurlijk nog altijd, je hebt een goede data scientist nodig die met een business kan communiceren om volledig dingen op maat te gaan bouwen. Want het blijft maatwerk, elke business is anders, elke sector is anders. Iedereen heeft zijn eigen noden, zijn eigen problemen, zijn eigen uitdagingen, zijn eigen doelstellingen. Dus het is... Waar wij nu bijvoorbeeld naartoe zijn aan het gaan, is meer productized services. Dat is eigenlijk een beetje de mix tussen een dienst en een product gaan zoeken. En dat is eigenlijk de dingen die we in het verleden al hebben gedaan, meer gaan verpakken. Of die bouwstenen die we hebben al gaan verpakken, er een pricing aan plakken, maar nog wel de dienst aanbieden van, we kunnen dat nog wel helemaal fine-tunen naar hoe dat jij het nodig hebt. Om zo toch ook de drempel wat te verlagen van een klant, om niet al te grote investeringen te gaan doen op voorhand. En dat ze ook niet altijd van scratch moeten beginnen. Klopt. Dat we zeggen van, we hebben dat al van een klant gedaan, dat is heel gelijkaardig. Of dat machine learning model, dat hebben we al gebruikt in die sector, maar we kunnen dat voor hetzelfde gebruiken als het probleem waar jij nu mee zit. We fine-tunen dat wat een beetje en op die manier...
Dus eigenlijk standaardiseren waar je kan, maar nog altijd wel de Lego-doos hebben waar je je eigen dingen mee kan bouwen. Exact. Ja. Oké, top. Super interessant, Robin. Heel erg bedankt voor je tijd en Graag. de volgende keer graag. Hè. Heel graag.